zitten in de laatste kilometer, wat zeg ik, de laatste 500 meter met één dame vooruit. We in the final 500 meters of today. The one lady in the ring at this moment. One rider in the lead with the final 500 meters to do. Eén dame dus weggesprongen met de rode vlag in beeld. Met de laatste kilometer hadden we dus één dame in de aanval. Het is niet meer terug nummer 141, Raffaele Houdemars is teruggehaald en daar is het dan onder andere daar Magdalena Leijs namens de Duitsers die het dan gaat doen. Daar gaan we kijken naar de sprint. De sprint met daar onder andere de Duitsers inderdaad. Is het Leijs die dat hier doet? Ja of nog niet? Nee, dus de Victory inderdaad daar net voor de Spaanse keuring. Dus het daar inderdaad de jonge Poolse dame die daar de overwinning pakken deze tweede etappe. De draagster van de Victory, de beste eerstejaars junior dame. Inderdaad, die daar het mooie winst te pakken. Het leek me daar inderdaad Maria Okrusinska, dus die de winst pakt in deze tweede etappe voor Paula Ostistako. En de keurige derde plaats zijn toe officieus voor Maya Zoe Roach. Rint u dus van het peloton richting de aankomstlijn van deze tweede etappe. On the way to the finish line of the second stage. So a nice victory in the second stage for Maria Okrusinska. De derde plaats was het Maya Zoe Roach. In third place Maya Zoe Roach, rider with number 241. And in third place the number 174 Becky Garnier. Becky Garden is the number 174. Boomwagon is in the final K of the second stage. Boomwagon still on the way to the finish line in the final K.
some riders on the way to the finish line just before the broom wagon. So attention, past the finish line. Still riders on the way to the finish line of the second stage. Attention, please. Still riders on the way to the finish line of the second stage. Attention also past the finish line for the riders still coming. Daar in de laatste bocht krijgen we ook beeld op de bezemwagen. Hebben we dus bijna alles binnen. Dus attentie ook voorbij de finishlijn. De laatste rit is op weg richting de arrivé van deze tweede etappe. En als deze dames zometeen de finishlijn zijn gepasseerd, dan hebben we alles binnen. Want ook hier is de bezemwagen, also the broom wagon passes the finish line. So we can go on, continue with the results of the second stage. In a few moments also the award ceremony inside the buildings of Waterslei.